Het Openbaar Ministerie kwam weer in Assen met een reeks van 10 aanklachten tegen het duo dat intussen bekend staat als Bonnie en Clyde. Die waren in Duitsland oppakt na een lange klopjacht. Ze plegen de geweldsdelicten in februari in Ichten, Enschede en Meppel. Dan moet u denken inderdaad aan ontvoeringen. Mensen zijn getaped, er is mishandeld, er zijn mensen met pan op hun hoofd geslagen, maar er is ook gestoken. Er is gedreigd met een vuurwapen, maar er is ook daadwerkelijk geschoten met een vuurwapen. En dat zijn allemaal zeer ernstige misdrijven in een vrij korte tijd, samen gepleegd allemaal. En dan willen wij graag weten, wat voor personen zijn deze mensen. De man uit de Harkema is binnen in Brazilië en doet hij 4 mannen weer adopteren. Hij zit vast in de feestnis van Ljout. Uit namen van de Harkemaster en de oren vertochten lees advocaat Peter Plasman een verklaring voor. Ze begrijpen dat hun handelen veel leed heeft veroorzaakt bij de slachtoffers. Dat leed is niet weg te nemen, dat is gebeurd. Tegelijkertijd hebben ze gezien dat slachtoffers aangeven dat ze nog steeds bang zijn. Er zijn nog steeds gevoelens van angst. En daarvan zeggen ze, nou, dat hoeft niet. Wij hebben geen wraakgevoelens. De inhoudelijke behandeling van de zaak zal begin volgend jaar wezen. Want justitie is nog net klaar met het onderzoek. Er wordt nu nog onderzoek gedaan naar een aantal sporen die op de verschillende plekken zijn aangetroffen. Dat is een van de onderdelen waar nog onderzoek naar wordt gedaan. En wat we heel graag willen weten als Openbaar Ministerie, en wat de rechter ook goed gevonden heeft, is wat voor personen zijn dit nou die deze feiten hebben gepleegd. En dat betekent dat wij graag willen dat er een gedragsdeskundige kijkt naar beide verdachten. In het Pieterbaancentrum, hè? Ja, dat klopt. In het Pieterbaancentrum zullen de 2 verdachten onder oren together observeerd worden om te zien ook voor invloed ze op elkaar hebben.